Oké, jongens en meisjes, we gaan het splitsen op een blaadje doen nu. Jullie hebben al filmpjes gekeken, ja, en sommigen hebben dat in de klas al meegedaan, ja, maar dit blaadje is nog bij niemand helemaal ingevuld. Er gaan er sommige zijn waarvan al een deel ingevuld is, sommige weer niks. Speelt geen rol, we beginnen gewoon helemaal terug opnieuw samen en dan kan je zelfs nog verder aanvullen hetgeen wat je niet ingevuld hebt. Oké, ik ga even mijn blaadje groter maken. Zo, goed, we beginnen hier bovenaan bij oefening 1. Ja. Helemaal van boven in onze splitstoren moeten we schrijven hoeveel er in totaal zijn. Hoeveel ballen zijn er in totaal? Ja, er zijn in totaal inderdaad 4 ballen. Ja. Hoeveel? Die 4 ballen die zijn dan verdeeld in grote ballen en in kleine ballen. Hoeveel grote ballen? Er zijn 2 grote ballen. Hoeveel kleine ballen? Er zijn 2 kleine ballen. Dus 4 kan ik verdelen in 2 en 2. Ja? Of 4 splits ik in 2 en 2. Goed, hoeveel mensen zijn er in totaal? Er zijn in totaal inderdaad 5 mensen. Dat schrijven we weer van boven, want die zijn er samen. Er zijn samen 5 mensen. Hoeveel volwassenen zijn er? Er zijn er 2. Hoeveel kinderen zijn er? Er zijn er 3. Dus 5 kan ik verdelen in 2 en 3. Of 5 splits ik in 2 en 3. Goed. Hoeveel stuks bestek zijn er? Er zijn er inderdaad 6. Die 6, pas op, die zijn nu verdeeld in vorken, lepels en messen. Hoeveel vorken? 2 vorken. Hoeveel lepels? 2 lepels. Hoeveel messen? 2 messen. Dus 6 kan ik verdelen in 2 en 2 en 2. Of 6 splits ik in 2 en 2 en 2. Goed. Dan gaan we hieronder al eens kijken. Ja, gaat op dezelfde manier te werk. Oké. Dus eerst, hoeveel dieren zijn er? Schrijven we aan boven in onze splitstoren. Er zijn 6 dieren. Dan gaan we kijken, hoeveel honden zijn er? Er zijn 3 honden. Hoeveel katten zijn er? Er zijn 3 katten. Dus 6 kan ik verdelen in 3 en 3. Of 6 splits ik in 3 en 3. Goed. We doen hier de kegels nog. Nee, we zullen de balpennen en de potloden doen. Hoeveel schrijfgrief is er? Er is in totaal inderdaad 4 stuks schrijfgrief. Hoeveel balpennen zijn er? Er zijn 3 balpennen en er is 1 potlood. 4 verdelen we in 3 en 1. Of 4 splitsen we in 3 en 1. Goed. De rest van het blaadje, ja, je ziet wel niet meer dat we het ingevuld hebben, maar dit hier hadden we allemaal ingevuld, hè. Dit hier hadden we allemaal ingevuld, ja. De rest van het blaadje ga je zelf moeten maken, ja. Kijken wat er staat. De kegels, hoeveel kegels samen, hoeveel staan er recht, hoeveel liggen er om, hoeveel glazen samen, hoeveel zijn er nog gevuld, hoeveel zijn er leeg. Hier, hoeveel stuks kleding, ja, hoeveel blokken. Hoeveel fruit, hoeveel kampeermateriaal en zo verder. Hieronder, pas op, hier kan je op 2 manieren verdelen. Hier kan je gaan verdelen naar kleur. Dus bijvoorbeeld, hoeveel kralen zijn er in totaal? Ik wou zeggen parels, maar dit zijn niet echt parels. Hè? Hoeveel kralen zijn er in totaal? En je kan zeggen de rode en de gele, die gaan we verdelen. Of hoeveel kralen zijn er in totaal? En zoveel parels en zoveel blokjes zijn er in totaal. Ja, dus dat kan je op 2 manieren gaan verdelen. Oké, de 2 blaadjes die moet je helemaal maken. Goed, succes!